go, ga je gewoon zitten. Als er een stoel achter je is, maar die is eigenlijk niet. En dat is het. Oké, En dan blijf je vallen. Hoe langer je ons blijft aankijken, hoe leuker de video in voor jou. Dan blijf je langer horizontaal. Dat is het. Oké. Al wat kan gebeuren in je rebound, je terug omhoog hopt, zeg maar, dat deze bij jou in de buurt komt. Probeer hem nooit beet te pakken, die gaat vanzelf weer weg. Dus in de rebound komt hij in de buurt, maar hij is gewoon nooit om mijn nek heen komen? Nee, dat. Super. Nou, mooi. We zijn al gearriveerd. Je hakken met lekker aan de rand. Ik ga de kooi een beetje draaien voor je. Oké, en die gaat hij dan. 3, 2, 1, go. Laat hem was. Ik zie hem neus. Ja, hij zou misschien een waterdip krijgen. Oh, oké, zo. Ik zie het niet. Ach man, ik schrok net. Waar mee? Winnen. Nee, kabels in die twee hijskabels.